Jo herinner je deze beelden misschien wel? Hoe 24 vermiste katten in Stiens gaan. Ik ben 4 katten kwijtrekken. De eerste in 2018 en die is vergiftigen. En de andere 3 katten die zijn spoorloos verdwenen. Janneke Renes van Kolmensberg zag de video en zag een soort overeenkomsten met haar eigen dorp. In Janneke haar wiek binnen de oude jaren zijn 20 katten spoorloos verdwenen, waaronder haar eigen. Dat wie een kat die stipt voor het donker weer thuis wie. En sinds 30 augustus is er net weer thuis kwam. Ik ben gelijk op Facebook, had ik een advertentie gezet. Toen ben ik erachter gekomen dat er dus meer vermist wie in dezelfde week. En ja, dan denk je dat is net meer tafel. Tini Dekker-Riemersma is gedragstherapeut voor katten en werkt 15 jaar bij Amivedi, een stichting voor vermiste en voene huisdieren. Dat er op gewoon plakken in een soort katten verdwijnen, is nevens haar net nij. Dus juist een bepaalde periode dat het in één dorp in een bepaalde week een hele prutte gebeurt. En dan op een gegeven moment uit een prutte rugbaarheid onjongen wordt, dan verdwijnt het weer. Hè, mocht er ergens een kattenhater wezen. En dan juist het na verloop van tijd weer in een oud dorp. In Kolmensberg en omkrieten waren het oranje hier 268 katten als vermist op joen. 118 daarvan binnen nog altijd net voen. Dat binnen er, nevens Amivedi, opvallend volle. Wat de oorzaak daarvan is en of dat in verband staat bij de vermissingen in Oorendwarpen, is nevens Tini lastig te sissen. Een kattenhater hoeft net altijd de oorzaak te wezen, leert haar ondervinding. Een hele prutte buurtkatten die net mij me kwam kennen, die ongecastreerd binnen, ongesteriliseerd. Dan kreeg het ook een soort rivaliteit dat ze me kwam verjagen kennen, dus dat zo ook geregeld. Katten die thuis net altijd goed verzorgen worden en die ook weer ervan tussen gaan. Buurtbewoners die denken van hey, dat is een leuke kat die jou ook eten, dan komt die kat natuurlijk weer om. Nevens Tini is het daarom belangrijk dat Paaskes de vermissing van haar kat registreren bij Amivedi. Als er meerdere meldingen binnenkomen in een gebied, kan de politie onderzoek doen. Bij Janneke in de week die de politie ook onderzoek, maar zonder resultaat. Ik verwacht ze net dat deze katten waarom komen. Ik denk persoonlijk dat ze net eens meer in leven binnen. Maar ja, we hopen sowieso hiermee te bereiken dat er hopelijk meer tips binnenkomen. En ja, dat een eventuele kattenhater ermee stopt om katten te vermoorden.